We staan hier bij de Glana. Dat is Romeins voor heldere beek. Heldere beek, de Geleenbeek. Die ontspringt daarachter bij de Benzeraderhof. En hier gaan wij vandaag de eerste aflevering van Wandelen met Wiel een wandeling maken. Van zo'n 5-6 kilometer door het Imsteraderbos rond, terug naar Benzerade. Gaan jullie mee? We zijn hier bij de Benzeraderhof, in een heel oude boerderij. Die was er in de Romeinse tijd al en op de Romeinse fundamenten is deze boerderij gebouwd. En in de kelders van deze boerderij ontspringt de Geleenbeek. De Geleenbeek, een riviertje van ongeveer 45 kilometer dat verderop bij Stevensweert in de Maas uitmondt. Maar daar kronkelt hij wel een heel eind naartoe door een prachtig dal. Tegenwoordig zie je in bossen overal omgevallen bomen liggen. Vroeger werden die mooi opgeruimd. Dan gingen ze die stukken zagen, ging het hout mee naar huis, ging het in een open haard, werden verstookt, klaar. Tegenwoordig laten ze die bomen lekker liggen. Want de insecten in het bos hebben hier hun leefgebied. Alleen daar waar die op een wandelpad ligt, dat zien we misschien straks nog een keer, zagen ze een stukje vrij en dan kun je doorlopen. Dit is een van mijn favoriete plekken in het Imsteraderbos en wel hierom. Dit prachtige uitzicht op de Benzeraderhoeve, daar waar de Geleenbeek ontspringt en daarvoor dit gedeelte hier, dat is een droogdal, want hier is geen beek, geen rivier. En aan die kant, vanaf de hoeve, wordt het een beekdal. Geweldig mooi toch? En in elk jaargetijde mooi. Veel beukenbomen in het Imsteraderbos zijn eeuwen oud. Het zijn ook de mooiste beukenbomen van heel Nederland. Als je wil weten hoe oud zo'n boom is, dan zou je hem eigenlijk moeten doorzagen en de ringen tellen. Want de ringen geven aan hoe oud zo'n boom is. Maar je kunt het ook schatten. Als je een boom vastpakt en je gaat hem knuffelen en je doet het met z'n tweeën en je kunt elkaar aanraken, dan is het ongeveer 2 meter. En dat betekent dat de boom 100 jaar oud is. Zo simpel is het. We zijn opnieuw op een bijzondere plek in het Imsteraderbos, want achter mij, en wel achter die boom daar, je kunt hem jammer genoeg niet zien nu, daarachter ligt de Villa Imsterade. De Villa Imsterade is een prachtige villa, 1909 gebouwd, in opdracht van de Antwerpse reder Frans Schepen. Hij heeft die villa gebouwd speciaal voor zijn vrouw Sophie Ros. Sophie Ros, haar familie kwam oorspronkelijk uit Heerlen, zij is geboren in Luik, maar de familie kwam uit Heerlen. Die wilde terug naar Heerlen. En dan hebben ze hier op deze prachtige plek hebben ze die villa gebouwd, maar omdat, hier stond overal het bos toen, maar omdat Sophie graag richting Heerlen wilde kijken, hebben ze het bos gewoon gekapt en kon Sophie mooi naar Heerlen kijken. En van hieruit hebben ze jachtpartijen georganiseerd waar Russische prinsen en andere rijke mensen kwamen. Dit is een stukje Heerlense geschiedenis. Mooi hè? We zijn nu op een hele bijzondere plek gekomen. Niet alleen vanwege het prachtige uitzicht op Heerlen, maar dit is voor mij de Paul van der Velde plek. En waarom Paul van der Velde plek? Ik zal eerst uitleggen wie Paul van der Velde was. Paul van der Velde, in 2011 overleden, een goede vriend van mij, was leraar Nederlands, schrijver en stadsnomade. Als stadsnomade kenden de meeste mensen hem drinkend aan een bruine leffe op het terras van Café Pelt of elders. Maar Paul van der Velde nam iedereen die hij de stad wilde laten zien mee naar deze plek. En dan ging hij hier staan en liet hij trots zijn stad zien.